top 3000. Filip, welk nummer wil jij in de top 3000? Welk nummer ik in de top 3000 wil? Wel, je had mij gevraagd om een nummer te kiezen waar dat ook een verhaal aan vasthangt. Ja, sowieso. En dat is Je t'aime moi non plus. Omdat... Even uitleggen van? Ja, van Serge Gainsbourg en Jane Birkin. Ja. Omdat dat nummer een geschiedenis heeft natuurlijk. In die zin dat ik... Ik heb mijn vrouw ten huwelijk gevraagd. Wij zijn verloofd op een bepaald moment. Ik had gezegd dat ik even sigaretten ging kopen. En dat betekent meestal dat je er weglopen, gaat, dat je ervan doorgaat. Maar goed, ik had dan een stretch limo besteld die voorreed voor de deur. Ja, hoe lang waren jullie samen? Wij waren 2 jaar samen. Ja, 2 jaar. Nog 2 jaar, denk ik. En, ik heb een stretch limo laten voorrijden. En die zus was juist in Sardinië getrouwd. En in Sardinië is een van de specialiteiten maialette. Maialette is een klein speenvarkentje. En haar koosnaampje was maialette. Maialette. Mooi. Ja. En ik had gezegd tegen de driver van die stretch limo. Zou je haar willen zeggen, maialette, wil jij instappen? Die belt aan, Anneke doet open. En hij zegt, is dat dochter niet op, of haar zuster? Of, nee, ik ben de enige die... Ah, dan moet ik gaan uitstappen. Zeg, Mackie Slekken, wil je gewoon instappen? Hij had het niet begrepen. Hij had het niet echt goed, hoor. Dus ja, Anneke, ter goeder trouw stapt hij toch maar in. Glasje champagne, alleen een stomme fles champagne. Die stretch limo die reed dan naar deuren, mocht een tarmac oprijden. Daar stonden stampen en vertongen klaar. Zo'n tweedekker vliegtuigje dat open is en eigenlijk een instructievliegtuig. Ze stapt in dat vliegtuig, ze krijgt pilotenpakje aan en een bataclan waarin dat ze bijzonder knap stond. En die stijgen op en die vliegen naar het land van Saaftingen. Daar, noorden van Antwerpen, is er een heel klein vliegveldje. En daar had ik gevraagd om te landen. Ik had heel de familie ook uitgenodigd, de getuigen uitgenodigd om... aanwezig te zijn en die scheert nog een keer boven onze hoofden en uiteindelijk landt het. En ik had mij klaargezet op een paard als prins verkleed in de velden ergens en kwam dan aangegalopeerd als het vliegtuig geland was en zij stapte uit. Ik kwam aangereden, ik stapte van mijn paard, ging in de knie, haalde een ring boven, vroeg om mijn schoot te komen zitten en vroeg haar ten huwelijk dan. Waarop dat wij in een Homerisch gelach uitbarsten natuurlijk. Omdat het zo potsierlijk en grotesk was allemaal. Maar ze zei maar, ja. Nee, ze heeft alleen maar gelachen. Ha, ha, ha. Ik heb dat geïnterpreteerd als ja, ja, ja. Want het was ja, ha, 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 ha. Ja, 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 inderdaad. Dus ja. En dan ben ik naar de vader gestapt en heb, zoals het hoort, de hand van zijn dochter gevraagd. En dan had ik voorzien dat er toch gegeten en gefeest kon worden in het clubhuis. En dan hebben we stek met frieten en champagne gedronken en bier gedronken. En dan werd er ook... het enige wat ik fout heb gedaan was dat er geen priester aanwezig was. Maar toch, we hebben toch een beetje gefuifd en gedanst. En toen werd ook het liedje Je t'aime moi non plus opgezet. Maar dus, Serge Gainsbourg in de top 3000. Dat is uw credo. Absoluut. En op die huwelijksdag inderdaad. In bad gaan zitten samen met een fles champagne en een beetje caviar. Voilà. Elk jaar. Je t'aime moi non plus. Viens, viens, viens. Entre mera. Dankjewel, Philippe. Alsjeblieft. Gerig gedaan. Nostalgie.